pakken van mijn kameraad, alsjeblieft. Dankjewel. Nee. Het is de eerste keer dat er niks zit. Kijk, kun je het zien, jong? Vasteloven samen vanuit Café de Pauw in Remun. Slecht nieuws met de vasteloven. Wij weten het allemaal. Weet je wat voor slecht nieuws er is? Ja, de optocht gaat niet door. Ja, en wie vult dat? Ja, heel slecht, heel slecht. En Dick? Ja, kut. En zeker voor de jongens die weren op de kop hebben, is het gewoon heel slecht nieuws. Ja. Het is kloten en niet het langer wordt. Jong, kameraad, wie vind je zo? Ja, ik vind dadelijk hoor. Dat moet eigenlijk doorgaan, hè. Dat moet doorgaan. Ja, ik vind zo, die Prinsschap in Remun, de optocht is wel de hoogste punt wat ze hebben. En dat het A-klas is, dat is niet leuk. Nou, ik denk er zo even van, we kunnen nog morgen niet op de Roerkade een voortreis doen. Ja. De bakkers voorop, alternatieve optocht. Ik denk dat dat de oplossing is. Ja, ben ik helemaal voor. Ik heb als prins gelopen in de optocht. Ja, toen had ze de auto kapot, joh. Toen moest ze lopen. Hij had geen benzine betaald. Laat ze lopen. Vastgelopen samen, we hebben hem gevangen hier. Hallo, Hallo, stel eens even voor aan de kijkers van TV11. ik ben Ursula Beerdeer van Remun. En wanneer ben je uitgeroepen? 2 jaar geleden. En toen was ze voor een leven uitgeroepen. Ja, helaas wel, ja. En waarvoor spreuk heb ze gekregen? We hebben geen spreuk. Ik moet nog... Nee, heb ik niet. Ja, ik ga er genoeg metgeven. Ja, geef maar. Beerdeer ben ze niet voor even, maar voor heel het leven. En ieder jaar gaat nu secondant, heb ik gehoord. Ja, die werden steeds meer. Wil ze volgend jaar secondant te werken voor mij? Ja, ik wil het best doen als je tijd hebt. Dat is nummer 8 volgend jaar. Nummer 8. 7 secondanten zijn het. Hoort dat door niet trekken met tussen al die vrouwen die jullie. Ik ga met Miranke. Neem eens weer ranken. Zien zusje toch? Of niet? Nee, daar heb ik immers verkeerd voor. Wie wilde zo er een muntje vastgelopen, zo'n optocht? Ja, kut hè. Maar vanochtend denken wat we morgen allemaal gaan doen. We doen morgen de alternatieve optocht hier op de Roerkade, stel ik voor, allemaal te voort. En dan kan er niks gebeuren. Ja, prima. Ik ben voor. Zo naar vastgelopen. Hetzelfde. Wat vind je ervan dat de optocht is afgelast? Ja, jammer, maar ik denk, gelet op de weersomstandigheden, dat het een verstandig besluit is geweest. En staat er geen alternatief op het programma? Voor zover ik weet, zou er in de orangerie gaat georganiseerd worden. Nou, dan komt het improvisatievermogen van Carnaval Remun het beste tot nu toe. En we zullen zien dat er toch een feestje wordt gemaakt. Ik denk dat de beste improvisatie is, we gaan allemaal te voort en we betrekken gewoon met de Roerkade. Geweldig, kom het! Ja, oké, zo dat was te lopen dan. Ik heb het gehoord, Peter, de optocht gaat niet door. Ja, jammer genoeg. De kisten niks aan doen als het weer niet meer werkt. Ja, dan hebben ze eigenlijk er weinig aan te vullen. Maar zo wie ik het heb gehoord, wil de Bakkersclub en nog het Angermintje de alternatieve optocht ervoor doen. En die willen vanuit de pauw starten, zijn die mogelijkheden hier morgen. Ja, natuurlijk, de pauw is altijd aanwezig. Dus iedereen is welkom als we dat weer toch nog het groepen kunnen laten lopen. Maar alleen even goed afgestemd weer met de gemeente. Maar van een andere kantje, waarom niet? Het is carnaval, hè? Bakkers, voelt ze zich aangesproken, veer wel. Veer zijn morgenmiddag om 12:30 hier. Bunden we ook hier met de hele club. Alle mensen die met willen lopen in de alternatieve optocht. Veer laten zien dat er een toch zien een optocht heeft. Tot morgen zou ik zeggen, vast gelopen samen.